Katrina, wat is die noemwoorde wat hulle van ouma Katrina genoem het as kind? Ek is maar net Nadie gewees. En Katrina is misschien mijn naam. So ouma Katrina het ouma Katrina sy ma se naam, sy ouma se naam? My pa se ma se naam. Ek het my ma se naam. Ek het die my ma se ma gesien. Almal dood voor ek kan verstaan gekryd. Ek het my pa se ma ken. En as kinders, wie allemaal kon in namataal praat? Of kon het optel? Nee, ek hoor net my een broer, Johannes. Hy kan so een beetje. Sy wil ons geleer, maar dit ons gelag. Ons snak so is die telebaar, sy het vir die lag. En sy sê, gaan, ek het die tyd voor mors. Nou, hoe het ouma Katrina dit opgetel? Hy is nieuwsgierig en ook had hy vlaai goed als alles geleer. Ek mis by een antie van my ma, had ek so dus heb ik lala mimi. Ek het so achter haar getoog. Nou is alles zo praat. Als het weer alleen is en dan sit hier langs vier en losse brood wordt gebruikt, of die pap, of die enige ding wordt gemaakt. Dan wil ik altijd bij ouma bij lala weet. Wat betekent dat voor wat ze mis doet, wat ze... Toen ik bij je gekomen. Dus zij was ook zo, ze heeft nooit Afrikaans met jou gepraat. He. Ze is alleen namen met jou gepraat. Ik kan net zo verstaan met ze wat ze praat. Later zal je misschien ook verstaan, maar je zal niet samen met hem kan praten. En dan is het tongetjes klap ook lekker. Kap, kap, kap. Zo, so, wat een woordje is het uit oma opgeteeld, wat oma nou van mij kan leren? Hartelijk voldoende hoe ik het zo groot is kan leer. Daar is zoveel wat kan. Woordjes voor de kapitoosje, dat betekent dat, dat betekent dat. Zo. Kom, zeg je nou voor mij één of twee? Nu, goedzie. Ja, ze pak sla. Kijn, sta nou. Kijre. Nu, wie zo? Die taal aan. Moet ik het dan zeggen? Als je me nou zegt, ik zeg geen, dan moet ik opstaan. Ik zeg kieren. Kom zo. Of anders, nou, moet je niet daar zijn. Anders laat ik me daar voor mij zo lang. Zo, wat is, ik wil graag weten van. Hoe het, dat is baie stories wat ek geleer het van die hokmeisie proces en die hokmeisie. Ja, en ook wanneer twee sê, een man en een vrou trou, dat is so'n groot celebration. Het julle enige van die stories wat julle ken? Nee, by ons verhaal is ook vrou. Dit is die wat gekom vrou. Jouw ouders komen naar mijn ouders toe, kom verhalen. En wie je spijt voelde als mijn ouders, dat je dit komt je een paar keer. Hij zei, maar de eerste twee keer, ik zei, ja, niet. Ik mijn voetje eetrappen, zei man, was me wel erg. En dat verhaal, dan je je tof in het tieverlip maakt, je wat gaat dromen. En dat moet ook iets starig doen, je moet gaan lekker weer zo maar vieren. Ik ben nog eens zo schelm geweest. Dat je met die water bevier, hoe lang als je koffie worden vol water getapt. Dan maak je net die koffie afgeven. Zo heeft oma getrouwd? Nee man, hij was toch een koffie, ik denk een man zelf van hem gevat. Hij was bij lieve mannen te bekleed. Hij heeft voor mensen gebekleed, niet een man mensen. Nee, hij is lekker om een koffie. Hij is maar die dansen alle tussen. En roeg het. De heisele man, mantele vrouw, kans verkeerd. Maar nou elke dag een nieuwe hemp met koffie zijn hemp uit elkaar uitgescheerd. Of zoiets weten. Een vreselijke oma idee geweest. Maar Jan, ik heb dat geweten. Doe iets nou. Alles wat.
alles ook in mis op die leerboot. Ja. Dina, maar iets doen die. Net mijn hart tevreden, maar van een nieuw klap op die nou ook erin bedoel. Klap me niet zo.